Welkom, één en al. Welkom allemaal. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Goedenavond allemaal. Ik weet dat vandaag de tijd is veranderd naar, zeg maar voor de show van vandaag in ieder geval, naar 1 uur later. Dus op Curaçao zou het 4 uur zijn en in Nederland blijven we altijd 9 uur aanhouden. Dus dat is eigenlijk een beetje de afspraak. De Nederlandse tijd wordt altijd aangehouden. En op het moment dat de tijd verandert in Nederland, dan zou het automatisch ook verschuiven in Curaçao. Maar in Nederland blijft het gewoon 9 uur. Ja, dus dat eventjes duidelijk maken. En er is nog iets anders. Gisteravond was het Halloween. Ik weet niet dat jullie dat weten, wat voor soort feest dat is. Maar dit is een van de grote sabbatten van het occulte. Ja, je hebt natuurlijk Walpurgisnacht, dat is dan 1 mei. Of Beltane, wat we het ook noemen. Halloween heb je dan, dat is dan gisteren. Dat was dan tussen 31 en 1 november. Dus 31 oktober, naar de nacht van 31 oktober naar 1 november. Je hebt natuurlijk wat ze noemen ook de lichtmis of imbolc. Dag Sherman, goedenavond. Ja, en dan heb je natuurlijk Lamaas. Lamaas is, ja, dat is eigenlijk in de zomer, in principe. Aan het einde van de zomer. Dag Anna, goedenavond. Dus Halloween is in principe een van de grote, wat ze noemen, grote sabbatten. Ja, een sabbat, zoals je weet, is een vrije dag. Ja, voor de christenen sabbat is op zondag. Voor de joden sabbat is de avond van vrijdagavond naar zaterdagavond. Dus we nemen zaterdag als een sabbat. De hele dag ben je eigenlijk aan het rusten. En de islamieten die hebben op vrijdag hun sabbat. Maar er zijn ook sabbatten in het algemeen. Dus feestdagen, bijvoorbeeld Halloween, zoals gisteren tot vannacht, zeg maar. Lamaas, je hebt Walpurgisnacht en je hebt natuurlijk lichtmis of imbolc. Dat is dan een andere. En de kleinere sabbatten zijn de jaargetijden. Dus de 4 jaar. We gaan het zo direct over hebben, want we gaan het hebben vandaag over de zodiac. Dus je begrijpt, nu zit de zon in Scorpio. En zoals je het verhaal misschien weet, Scorpio die geeft dan wat ze dan zeggen in het Engels, de death blow. Ja, hoi, goedenavond Farida. De death blow, dat betekent de sting. Hij gaat prikken. Hij gaat de hiel van de zoon prikken. Ja? En de zoon zal zeg maar op zijn kop verbrijzelen. Dus de zon zit nu in Scorpio. En Scorpio geeft de laatste prik, eigenlijk de dodenprik. En de zon die gaat dan naar winter toe. Ja, die gaat dan naar de winter toe. En in winter, dat is rond kerst, dus ongeveer rond de 20 december... of tussen 21 en 22 december, zit de zon op zijn laagst. Ja? En hij blijft daar 3 dagen, lijkt de zon dood te zijn. Herken je het verhaal? Ik bedoel, als ik je dit verhaal vertel, dan moet je het een klein beetje, het moet een klein beetje klinken. De zon, vanaf nu, de zon gaat richting de winter toe. De zon gaat het laagste punt, zeg maar het verste van de aarde. Dus de Scorpio geeft, waar hij nu in zit, geeft de zon dan zeg maar de laatste prik, de dode prik, waardoor hij dan zeg maar in de zomer, wanneer we dan in de winterzonnewende, zeg maar niet in de zomer, sorry, in de winterzonnewende, dus in de winter dus, is de zon op zijn verst van de aarde. Dus we krijgen minder licht. En dit concept van minder licht heeft te maken met dat je dan minder, zeg maar, leven hebt. Want het licht van de zon vooral geeft ons leven. Het concept van leven. De zon geeft leven. Als je de zon niet hebt, dan heb je geen leven op aarde. Ja?
Dus, en in de winter, tussen 21 of tussen 21 en 22, dus het is tussen 24 en 25, gaat de zon weer omhoog. Dus 3 dagen blijft hij dood en dan gaat hij weer omhoog. Dan gaat hij weer richting de zomer toe, waar hij dan op zijn grootste en hoogste punt zit. Ja? Dat is alleen maar van toepassing voor mensen op de noordelijke... Ja, dat klopt. Dat is absoluut waar. Dus dat is, het is voor de mensen in het, vanuit het optiek van het noorden, moet je zeggen. Ja, dat klopt. Ja, heel goed. Ja, zo reageren de personen ook die onder dierendienst vaak ten onrechte. Ja. Ja, je bedoelt de Scorpio, de mensen die onder Scorpio leven. Ik ga vandaag al die zodiac bespreken. Ja. Nu weet je tenminste waar deze feestdagen vandaan komen. Het heeft te maken met... we zijn natuurlijk in herfst nu. En we zitten in het midden van herfst. Dus bij elke seizoen in het midden zit een grote sabbat. En in het begin van het seizoen zelf noemen ze dan in het occulte een kleine sabbat. Oké? Dus we zitten nu vandaag op een grote sabbat. Ja? En natuurlijk gebeurt van alles. Ja? Maar ja, ze zeggen natuurlijk dat de gordijn, laat me het eventjes zo noemen, dat gordijn tussen het leven en dood op zijn dunst is. Dat is dan de reden waarom ze dan, zeg maar, al die kostuums hebben van de dood, om die dood volgens geloofssystemen van mensen, hoor, om de dood terug te sturen naar zijn plek. Goedenavond, Liana. Ja? Dus, maar in ieder geval, laten we verder gaan. In ieder geval, dan weet je dat. Ja? De kleine sabbaten zijn zomer. Laten we het even bij lente beginnen. Lente, zomer, herfst en winter. Dat zijn dan wat ze daar in het occulte noemen de kleine sabbaten. Heel belangrijk ook. Ze zijn niet klein in de terminologie dat ze minder belangrijk zijn. Ze zijn gewoon belangrijke periodes waar de zon zich bevindt. En dan je hebt de grote sabbat. Het heeft te maken met de vroegere cultus van vroeger. Ja? Niet de echte God. De echte God hebben we besproken. De echte creator. Ja? Al deze dingen zijn geloofssystemen van mensen. En die zie je ook weer in onze samenleving. Oké? En de vraag is, willen we verder met dit soort praktijken? Dat is dan de vraag. Maar ik geef jullie deze tools gewoon, zodat jullie zelf kunnen besluiten. Maar dan weet je tenminste, dan kan je een geïnformeerde besluit nemen in je leven. Ja? Tot nu toe hebben we over symbolen gehad. Ja? Even heel snel een samenvatting van wat we tot nu toe hebben besproken voor degenen die hier voor het eerst zijn. We hebben over symbolen besproken, wat ze zijn en het doel ervan is. Want in het occulte communiceren we met symbolen. We communiceren niet in het Nederlands en ook niet in het Engels. En eigenlijk ook niet in het Hebreeuws, maar Hebreeuws zelf is een hele alfabet van symbolen eigenlijk. Ja? En ook niet in het Grieks. Eigenlijk de daadwerkelijke taal is symboliek. Ja, want die gaat ook direct naar de subconscious. Dat hebben we over gehad. We spraken over realiteit. Ja, dus onze realiteit, wat het allemaal eigenlijk inhoudt. En hoe die eruit ziet volgens Kabbalah. Ja, we spraken ook een beetje over spirituele werelden. En hoe je daar contact mee kan maken. We zijn nog steeds een klein beetje daarmee bezig. Want uiteindelijk, het idee is dat wij dan, zeg maar, al de spirituele kwaliteiten aannemen. Die gaan we vandaag een klein beetje meer de diepte in gaan we bespreken. Ja, we hadden het over onderwerp God. Hoe je, als je over God denkt, hoe je daarmee moet denken. Nummers zijn ook, Sherman, nummers zijn ook deel van symboliek, inderdaad. Oké, alhoewel nummers, die geven ook een bepaalde kwaliteit. Die gaan we vandaag ook over hebben. We gaan vandaag verder met nummers aan de slag. Dat is dan deel van numerologie. Ja? Dus ik wil dat jullie nu al... Vorige week heb ik al besproken over nummers, een klein beetje. En ik heb ook gezegd dat nummers eigenlijk niet alleen maar een kwantiteit, maar ook een kwaliteit overbrengen. En over die kwaliteiten gaan we vandaag meer erover hebben. Ja? De nummers zijn, heel vaak zien we het alleen maar als een soort van kwalitatief hulpmiddel. Een kwantitatief hulpmiddel. Maar het is wanneer je het alleen maar gebruikt met de linker hersenhelft. Als je de rechter hersenhelft ook erbij haalt, wat iedereen moet doen eigenlijk, moet je dan begrijpen dat deze twee moet samen. Dus dan heeft dan het nummers ook een kwantiteit, maar ook een kwaliteit. Oké? Dus
dat is ook best wel belangrijk. Ja, synchronisatie, zegt Sherman. Ja? Vandaag zullen we verder gaan met de mens. Dus de mens. Ja, en volgens kabbalistische tradities. En als bonus zal ik beginnen te praten over de ware betekenis achter wat ik noem dan de Mazarot. Of wat in het occulte wordt genoemd de Mazarot. Of tenminste de kabbalisten zeggen Mazarot. Ja? Uiteindelijk, Mazarot is de Hebreeuwse equivalent van wat ze noemen de zodiac. Oké? Dus de titel van vandaag is ook eigenlijk door het zijn zal je worden. Deel 2. Vorige week zijn we begonnen. En de Mazarot, de zodiac. Dus door het zijn zal je worden is erg bekend in het occulte. Het concept of het idee dat je continu in wording bent. Ja? Dus zelfs je cellen in je lichaam, die zijn niet hetzelfde. Dus als 1 seconde geleden, zeg maar. Ja? Dus wij zitten hier continu aan het worden. Het probleem is dat wij niet bewust aan het worden zijn. Iemand anders programmeert ons en we worden hetgene wat iemand anders wil dat we worden. Dus dit programma heet Eigen Pad. Dus ik geef je de tools, zodat je zelf kan creëren en maken wat jij wil zijn. Ja? Want dat is je recht. Ja, het is jouw recht. Je moet begrijpen dat vrijheid in het algemeen, want dit is waar ik ook voor vecht. Vrijheid. Absolute vrijheid zelfs. Je moet begrijpen dat vrijheid, ja, alles vibreert. Dat is energie. Dat is een van de wetten van de natuur, klopt. Nou, deze wetten moeten we gaan begrijpen. Ja, Sherman, dit is dan zeg maar het hele doel ook van deze programma. Om deze wetten uit te leggen, nog meer uit te leggen, diep ingaan. Zodat mensen aan het denken brengen. Ja? Maar wat ik uiteindelijk wil dat iedereen begrijpt met mijn shows, is dat vrijheid een gevolg is van moraliteit. Ja? Hoe moreel een natie, hoe vrijer de natie. Wat je niet weet, kan je ook niet zijn, toch? Wel lastig allemaal, ja, dat klopt. Dat is, Faride, je slaat de spijkers op zijn kop, als ik het gezegde niet goed uitspreek. Je slaat de spijker op zijn kop. Dat is ook de reden waarom ze de populatie dom houden, of dom willen houden. Zodat je je macht geeft aan een derde partij, aan de politiek, aan de religie of aan geld. Oké? Dat is eigenlijk wat je doet. Je geeft je macht over naar deze, wat ik noem dan de satanische drie-eenheid. Ja? Want ze willen dat je niet begrijpt de potentie die jij in jouzelf hebt. Ja? Jij hebt een potentie die gelijk zit aan de creator zelf. Maar dat willen ze dan dempen, ja? Door regeltjes, mensenregels. Ja? En dan jou te laten geloven dat het allemaal moreel is om te doen. Ja? Moreel is om een systeem te hebben van regering. Of moreel is om een systeem te hebben van religie. Of moreel is om een systeem te hebben zelfs van geld. Ja? En dus dit zijn geen morele systemen. Ze zijn juist immoreel. In alle vormen en kleuren. Ze zijn immoreel, dus je moet het juist weghalen. Maar hoe ga je het weghalen als de mensheid niet moreel is? Ja. Ja, dat is het. Ja, dat is slavernij. 40 uur per week werken en daarna file en daarna tv. En dan tv heet ook programma. Ja, het is een programma. Dus het programmeer je. Maar het programmeren zoals hun willen dat je geprogrammeerd wordt. Ja, niet zoals de waarheid. Want de waarheid is absoluut. Ja, als je bekend bent met mijn materiaal, heb ik dat op verschillende punten heb ik dat duidelijk gemaakt. Oké? Dus ik geef je de tools. De tools, ja, om vrij te zijn. Daadwerkelijk vrij zijn. Ja? Want hoe moreler de natie, en dan niet alleen maar vrijheid komt uit moraliteit. Dat is de enige conditie die er moet bestaan in onze samenleving om daadwerkelijk vrij te zijn. Niet dit bullshit die we nu hebben. Dit is, trouwens, monarchie hebben we in Nederland. Oké? Dus voor iedereen die denkt van, oh, we zijn democratisch, we hebben een democratische, dus je stemt eigenlijk voor de kleine slaven. De grote slaven, bijvoorbeeld de koning is ook een slaaf. Ja?
die stem je niet voor. Want die kan je niet weghalen van, van waar die is. Dus we stemmen alleen maar voor de kleine slaafjes, die uiteindelijk toch wel gemanipuleerd wordt op een of andere manier. Niet duidelijk voor de mensen natuurlijk. Hè? Ik bedoel, je gaat me niet vertellen dat de Koninklijk Huis geen invloed heeft op de... Als je dat gelooft, dan ben je nog steeds nog niet wakker. Je begrijpt niet wat aan de hand is. Ja? Dan ben je echt... Sorry dat ik het moet zeggen nu even weer, maar ik moet het woord weer gebruiken. Dan ben je echt een Mongool. Ja? Dus ik geef je... Ja, ik geef je deze tools. Dus moraliteit en vrijheid gaan hand in hand. Ja? Dus vandaag gaan we hebben over hoe kunnen we dan uiteindelijk voor crying out loud begrijpen wat moraliteit is. Want ik geef je deze tools zodat je steeds meer begrijpt wat moraliteit is. Ja? Dus daarom geef ik je de tool om moreel te zijn en te begrijpen waar moraliteit werkelijk over gaat. Zodat we uiteindelijk absoluut vrij kunnen zijn. Het is niet bedoeld om een ander geloofssysteem te hebben. Ik geef je dit niet om erin te gaan geloven. Ja? Het is het tegenovergestelde wat ik wil bereiken, juist. Het wordt gegeven om al deze overtuigingen te verwijderen, ja, en om op te geven en te stoppen daarmee, zodat je begrijpt, ja, dat jij degene bent die dit soort dingen veroorzaakt. Jij bent degene die het veroorzaakt uiteindelijk. Omdat jij, een momentje. Ja, omdat jij, zeg maar, soeverein bent. Ja, Frida zegt, zeker ben ik met je eens om moreel te zijn. Ja, je moet. Er is geen andere keuze. Ja? Op het moment dat deze geloofssysteem weggooit, dan duwt dit moreel zijn duwt de mensheid naar voren en de bewustzijn naar boven. Dat is mijn doel. Dit is mijn doel. We bevinden ons nu in een kruispunt eigenlijk. Ja? Of leren we dit, of leren we moreel te zijn, ja, en vrij zijn, of gooien we het weg en zullen we voor lange tijd, nog langere tijd slaaf zijn en zo niet voor altijd slaaf zijn. Dit wil ik voorkomen natuurlijk. Ja, dus laten we eerst wat huishoudelijke mededelingen doen. Ik ga even mijn sheet erbij pakken. Ik begrijp het heel goed, maar liever leven onder een koninkrijk dan de republikeinen. Die zijn de machtsstrijders. Nee, de koninkrijk is nog erger, Anna. Nee, er moet geen regering zijn. En voor sommige mensen is dit een... laat me even mijn sheet erbij pakken. Voor sommige mensen is dit een hele problematische gedachtegang. Helemaal geen regering hebben. Maar het zou niet een probleem moeten zijn als we moreel zijn. Daarom moet moraliteit als eerst komen. Dat is de keuze die wij als mensensoort moeten gaan maken. Maar we kunnen het niet maken als we niet weten hoe de dingen werken. Dan kunnen we niet geïnformeerde besluit nemen. Ja? Dat is het punt. We moeten geen regering hebben. Ik ga het nog een keer herhalen. Geen regering hebben, geen religie hebben, geen geld hebben. Nou, als jij niet kan voorstellen een leven zonder deze 3 dingen, dan ben je niet wakker. Dan ben je nog steeds aan het slapen. Hetgene wat je hebt geleerd, wat ze jou hebben geleerd, is fout. Dit durf ik wel met 1.000.000% te zeggen. Als je dit soort 3 dingen nog steeds ziet als onze oplossingen in de wereld, dan ben je nog steeds aan het slapen. En het is niet 100%, niet 1000%, maar 1.000.000% feit. Dat in de werkelijkheid, in de natuur, want de natuur wordt niet geregeerd door de regering. In feite, de regering heeft totaal geen macht over de wetten van God. Wat ik dan noem de wetten van God, maar ik noem het eigenlijk natuurwetten. Maar het zijn geen Darwinistische... Dat is geen Darwin. Ik ben niet Darwinisme aan het naar voren trekken hier. Ik ben nu aan het praten over de wetten, spirituele, niet door mens gemaakte wetten. Die onveranderlijk zijn. Dingen zoals natuurwetten zijn bijvoorbeeld de zwarte kracht, magnetisme, oorzaak en gevolg. Dit soort dingen noem ik natuurwetten. Max Vertoon is er altijd geweest zolang de wereld bestaat. Ja. Nou, dat is niet waar, maar in ieder geval, het is zo gemaakt. We zitten nu eenmaal in deze puinhoop eigenlijk. Ja? Nou, heel snel, dit ga ik niet doen vandaag. Iedereen,
iedereen wil, als je wil weten, dan zou ik de andere podcast, andere videopodcast bekijken. We gaan verder met de mens vandaag. Niet vergeten, dit is een deel van de totaliteit. Ja, ik praat vandaag over Kabbalah, maar het is een stukje ervan. Dus als je dat hebt gemist, ga dan terug en begin gewoon bij podcast nummer 1 zelf. Ga gewoon naar mijn website, ga gewoon bij 1 beginnen. Dan begrijp je deze gedachtegang helemaal compleet. Want ik besteed heel veel tijd om dit goed uit te leggen. Of, ja. Anna zegt, natuurlijk bestaat niets boven de goddelijke liefde. Ja, dat is en er is ook niks nodig om daarboven te zetten. Er is geen systeem daarboven nodig. Zolang wij begrijpen hoe wij kunnen omgaan met de natuur, hoe wij omgaan met elkaar. En ook met de creator. Snap je? Dus dan hebben we deze dingen niet meer nodig, joh. Dat hebben we echt niet nodig, geloof me maar. Daarom heb ik die boek ook geschreven. Daarom heb ik die boek Anarchos geschreven. Zodat mensen een beetje die kant op een beetje beginnen te denken. Zodat je dan begrijpt van, het is niet onredelijk wat ik vraag. Ja? We hebben als gemeenschap toch leiderschap nodig, Len. Anders krijg je dan ook chaos. Hoe zie je dat? We krijgen geen chaos. We hebben chaos nu. Nu hebben we chaos. Ja? Onder de democratische regime. We hebben nu oorlog onder een democratische regime. Ja? Onder het democratische regime hebben we al deze dingen. Ja? We hebben geen leiderschap in die zin van regeerders nodig. We hebben, wat jij moet voorstellen is een omgeving waar jij vrij bent. Absoluut vrij bent. En je mag deelnemen aan projecten. Er moet gewoon de wens zijn, de wens van de mens, om bij elkaar te komen, om er een project te doen. Bijvoorbeeld asfalteren voor de wijk. Ik noem maar wat. Ja? En er is natuurlijk coördinatie nodig. Ja? En die coördinatie, dan op het moment dat je deelneemt aan het project, dan zeg je van ik wil bijvoorbeeld de architect zijn hiervan. En een andere zegt van oké, ik ben degene die de agenda vast bijhoudt. Dus we komen samen tot één doel. En voor degene die niet verder wil, die moet de keuze hebben om te zeggen van ja, ik wil hier niet mee deelnemen. Ik hoef niet gedwongen te worden. Zoals, als je niet prikt, als je niet de paspoort hebt, dan kan je niet vliegen. Nee, zo gaan we niet met elkaar bezig. Dat is niet vrijheid. En dat is ook geen controle. In feite, dat creëert alleen maar meer chaos. Ja, want dan krijg je mensen die zeggen van ja, sorry, ik moet toch wel naar buiten toe. Ik moet toch wel dat doen. En dan komt de politie en dan gaan ze dan met geweld. Want dat is ook nog eens een keertje. Ja? Als jij hiermee akkoord bent, dan ben je ook akkoord met geweld. Want de politie, op het moment dat je niet doet wat ze willen, dan gaan ze met kloppen. Dat kan zelfs escaleren tot schieten. En jij hebt geen enkele manier om jezelf te verdedigen. Ja, want dat hebben ze van jou ook weggehaald. Jouw recht om jezelf te verdedigen. Snap je? Dus denk hierover na. Het is geen grap Kijk, de voorouders hebben dit al lang voorzien. En dat ga ik je nu al laten zien. Hoe ze dat hebben overgebracht naar ons toe. Nou, voor degenen die dit nog niet hebben gezien. Het occulte onthuld deel 1. En het occulte onthuld deel 2. Raad ik je aan om dat te gaan kijken. Het is rauw. Maar enfin, ga gewoon kijken. Ja, dit zijn de boeken van Kabbalah. Trouwens, op mijn website heb je al deze. Ik heb ze allemaal gevonden, digitaal mensen. Dus ik heb ze allemaal toegevoegd aan de show. Dus je kan het allemaal gaan kijken. Reflecties. Gezegend zijn al Gods zelfportretten. Vond ik leuk om eventjes te laten zien. Dit is van Richard Zimler. Hij noemt zichzelf de laatste kabbalist van Lissabon. Dit is een hele goede quotatie voor vandaag. Omdat ik ga uitleggen vandaag hoe we dan gelijkwaardig aan vorm daadwerkelijk realiseren in onszelf. Ja? Met de 10 kwaliteiten. Dan zie je al een klein beetje het idee. Links daar zie je dat. Dan zie je dat noemen we dan Adam Kadmon. En met die levende boom daarin geportretteerd eigenlijk.
Ja, ja, oh, dankjewel Eva. Eva, altijd to the rescue. Dankjewel. Dat is dan waar je dan de video's kan vinden. Deze video's die ik... deze 2 video's. Dan zie je daar de link daarvan. Als je daar naartoe gaat, dan vind je deze video's. Oké. Dus gezegend zijn al de Gods zelfportret. Jij en ik zijn Gods portret. Ja? We zijn een manifestatie van God zelf. Dus we zijn niet anders dan elkaar. We manifesteren anders, net als de hele natuur manifesteert zich anders. Ja? Maar we zijn eigenlijk in de kern goddelijk. Ja? Dus, en we kunnen niks anders zijn. Ja, want het is eigenlijk, kan je zeggen, God die zichzelf in de spiegel ziet. Dat is het eigenlijk. Bon. Dus we hadden het, vorige week zijn we geëindigd bij Israël, Jacob. We hadden het over de val. Ja, de val, ik heb heel goed uitgelegd het woord shata. Shata betekent het punt missen. Ja, dat is de echte zonde, want in bewustzijn zijn we gevallen. En omdat we in bewustzijn zijn gevallen, omdat we elkaar zien, we zien elkaar niet als goddelijke wezens, als deel van elkaar. We zien elkaar als individuen. En daar komt dan het idee van, nou, ik zorg voor mezelf en de rest maar stikken. Ik kan niet goed slapen als in Afrika nog steeds kinderen zijn die nog steeds niet kunnen eten elke dag. Ja? En nou jij. Als jij nu lekker kan slapen, omdat jij al die luxes hebt die je hebt, ja, en dat nog steeds niks doet om deze mensen op het niveau te brengen van begrip dat ze zich voor zichzelf kan zorgen, door bijvoorbeeld te gaan planten, ja, en niet naar de supermarkt te gaan, maar gewoon planten. Want in de supermarkt zitten ze vol met gift en pesticiden, omdat jij die controle geeft aan iemand anders op je eten. Snap je? En met technologie kunnen we dit allemaal gewoon automatiseren. Dan gaan we niet vertellen dat we technologie kunnen gebruiken om elkaar tot slaaf te maken. Ja, laat me even kijken als je belastingen betaalt. Dat kunnen we wel doen met technologie. Maar met technologie gebruiken om zelfvoorzienend te zijn, dat doen we niet natuurlijk. Het is allemaal illegaal, daar moet je belasting over betalen. Snap je? Dit is wat je ziet continu in de wereld. Ja, als je zonnepanelen hebt, moet je belasting betalen. Ik weet niet, in Nederland en Curaçao moet je dat wel doen. Ja? Ze geven je nu subsidie, zodat je overgaat en dan vervolgens gaan ze je belasten. Zo werkt het altijd. Ja, dus die dingen moeten gewoon weg. En als we dan niet onze mond open doen en zeggen van tot hier en niet verder, dan gaat het gewoon door. En dan worden we alleen maar meer slaaf en meer slaaf en meer slaaf. En dan ga ik je zeggen, Tula en Bajan Karpata is maar gewoon een klein, was een mier ten opzichte van wat ze dan van plan zijn met ons te doen nu. Is bullshit. Tula en Bajan Karpata. Ja? Dus voor degenen die niet weten wat Tula en Bajan Karpata is, het zijn de bevrijderaars van de slaventoestand hier op Curaçao. Maar goed, de val is eigenlijk uit het bewustzijn. Je valt uit je bewustzijn. Je bent egoïstisch geworden. Je denkt dat jij de enige bent die het allemaal geweldig moet vinden, de wereld. Ja? Ja, Anna, dit is het probleem. De hele wereld is zo. Ja? De hele wereld is zo, dat klopt. En dat moet een keertje veranderen. Het moet veranderen en het begint met ons. Het begint niet voor de regering gaat niks veranderen. De religies die er zijn, die kunnen niks veranderen, want het is niet gemaakt om het te veranderen. Het is gemaakt om het in stand te houden. Ja? Deze slavensysteem in stand te houden. En ik ben het eigenlijk persoonlijk hartstikke zat ermee. Daarom doe ik deze dingen ook. Dus omdat we gevallen zijn, Kabbalah die praat over tikkun. Tikkun is eigenlijk de herstel. Nu is het nog erger geworden dan vroeger. Vroeger, toen we compleet waren, toen de mensheid nog mensen waren, ja, toen hadden we alleen maar één missie. En de missie is, zorg ervoor dat deze realm, dus deze fysieke realm, in balans blijft en dat alles, zeg maar, een reflectie is van het goddelijkheid. Zodat wij als wezen ook kunnen genieten van deze realm, maar de creator ook door ons dat kan meemaken. Dat was de hele doel, de hele missie. Ons te vullen met oneindig genot. Ja? Zolang we aan elkaar niet pijn doen. En dwingen. Dat was het hele plan. Maar nu, omdat wij egoïstisch zijn geworden, moeten we
onszelf eerst fixen. En dan pas kunnen we onze werk daadwerkelijk gaan doen. Oké? Dus volgens Kabbalah, tikkun is de eerste orde van de zaak. Ja? Het is eigenlijk wat we noemen dan het grote werk. Nou, zie je aan de linkerkant, dan zie je daar zeg maar een poppetje staan. Dat is Adam, Kadmon, of de mensheid in het collectief. Collectief, zeg maar, de mensheid collectief, sorry. Ja? En dan zie je daar in die zwarte persoon, zeg maar, heb ik daar iets gezet, is geschreven. Dat is Yod-He, Vav-He. Dat zijn de 4 werelden. Ja? Maar dat is ook een verwijzing. Kabbalah zegt, dat is ook een verwijzing naar Adam Kadmon. Yod-He, Vav-He is Jehovah. Dat is dan zeg maar de God die de christenen of de Joden erkennen als hun God. Ja? Dat is eigenlijk onze hoge zelf. Dat is Adam Kadmon eigenlijk zelfs. Het is niet eens God. Ik heb je uitgelegd wie God daadwerkelijk is. En trouwens, ik gebruik nog steeds het woord God, omdat de meeste mensen, vooral de nieuwelingen die hier komen, anders gaan ze me niet begrijpen. Ja? Dus ik gebruik het woord God, maar begrijpen wel, dus ik heb het vorige week en de week daarvoor gezegd, dat God niet een naam is voor de creator. Dat God een naam was voor de Duitsers en Scandinaviërs. Dat kost allemaal tijd. En niemand heeft maar... Ja, en het plan is zoveel mogelijk tijd van je afnemen, zodat je jezelf niet ontwikkelt door tijdgebruik. Dat klopt. Dat klopt. En dit is ook een van de redenen waarom ik mijn shows doe. Zodat ik dan probeer zoveel mogelijk een samenvatting te maken. Want ik weet dat iedereen, zeg maar, druk is met hun werk. En als je thuis komt, ben je moe. En zo pakken ze je ook. Omdat ze verwachten dat je niks weet. Ze verwachten dat je weinig weet zodat ze jou met een voorstel komen. En dan klinkt het goed. Socialisme klinkt goed. Socialisme klinkt goed. Mensen, sorry voor dat. Het is altijd zo, hè. Wanneer ja. Het is altijd zo. Ze hebben de hele dag om te rijden met die patiënten, maar het is tussen de tijden waar ik die show heb, dan komen ze langs. Ja. De religie staat onder druk van de politiek. Politiek geeft bevel dat ze bepaalde dingen niet mogen zeggen en prediken. Ja, maar als we het hebben over religie en regeringen, Anne, ik vind het leuk. Vandaag is er heel veel gesprek en communicatie. Dat vind ik leuk. De religies van tegenwoordig, heel veel mensen denken, dit is wat ik wil zeggen, heel veel mensen denken dat de staat en religie, die zijn ontkoppeld, die zijn uit elkaar. Niks is ver van waar. Niks is ver van waar. Die tweeën, die complementeren elkaar. Ja? En het heeft te maken met de toestand van ons bewustzijn. Want als jij heel erg linksdenkend bent, en ik geef links en rechts als algemene matstaven eigenlijk, want de hersenen is een complexe orgaan. Ja, dat begrijp ik ook wel. Maar een linksdenkend persoon bedoel ik iemand die alleen maar op logica gebaseerd is. Ja? Dat is een linksdenkend persoon. Dan ben je uit balans. Ja? Dat is iemand die alleen maar statistieken wil zien. En alleen maar wetenschap wil zien. Iets dat je alleen maar extern kan bewijzen. Ja? En dan heb je dan de rechts. Dat zijn de mensen die politiek omarmen. Westerse werelden omarmen politiek graag. Ja? Omdat de meeste mensen in de westerse wereld, meer dan 51%, ja, de meerderheid dus, ja, is links uit balans. En voor de occultisten zoals ik en andere donkere occultisten zelf, is het een makkelijk geval. Want het enige wat je moet hebben is een grafiekje en mensen geloven je. Ja? En of op televisie komen en zeggen van ja, als je niet prikt, dan gaan we dood. Oh, zie je, we hebben nu 5000 mensen in de kliniek. Snap je? Totaal geen rekening houden met mensenrechten zelf. Ja, dat is dus vrijheid. Niet omdat jij niet goed eet, betekent dat ik thuis moet blijven zitten. Nou, what about moreel worden en goed gaan eten. En goed zorgen voor je lichaam. Dan word je niet ziek hoor. Maar dat geloven mensen niet natuurlijk, want ze hebben het nooit geprobeerd.
Je hebt grijze en donkere occultisten, ja. Dus, maar kijk. Ze hebben altijd gepromoot om water te drinken. Maar omdat ze fluoride in het water hadden zitten. En door die fluoride beïnvloeden ze... Ja, dat is het. En daarom, deze dingen moeten we gaan beetje bij beetje gaan begrijpen. En de verloren woord, mensen, de vrijmetselaars hebben een woord die ze dan de verloren woord noemen. Als je dan een beetje bekend bent met vrijmetselaars, dan heb je het is een systeem van gradatie. Als je op de 33ste graad komt, dat is een van de hoogste graden, dan leren ze je een woord. En ik ga het je nu leren. En het woord is nee. Gewoon nee zeggen. Ik ga dat niet kiezen, maar dat ook niet kiezen. Ik ga gewoon mijn eigen ding doen. Laat me met rust. Ja? Daarom kunnen mensen niet logisch denken, Sherman. Ja, dat klopt. Dat is het probleem. We verliezen onze cognitieve vermogen. En onze creatieve vermogen. Verliezen we gewoon. Door te zijn, zal ik worden. Hier zijn we gebleven vorige week. Dus gaan we verder. Maar ik wil... En trouwens, hier komt het bij het Tikkun-verhaal. Sorry dat ik ben vergeten dit te vertellen. Bij het Tikkun-verhaal komt het verhaal van de verlosser of de hersteller vandaan. Ja? We moeten eigenlijk eerst onszelf herstellen, zoals ik dat zei. En dan kunnen we de wereld herstellen. Of beter maken. Ja? Dus als we vandaag beginnen, dan is mijn voorspelling dat we ongeveer een eeuw nodig hebben om alles weer netjes op en top te krijgen. Want de schade die we hebben toegebracht aan, niet alleen maar aan onszelf, maar ook aan de natuur, is immens. Dus we hebben eventjes de tijd nodig, maar we moeten vandaag beginnen. Maar als we vandaag niet beginnen, dan wordt het alleen maar langer en langer en langer. Ja? Ja, dus, maar het punt is, je moet jezelf eerst herstellen. Ja? Maar het christendom heeft, net als alle andere religies eigenlijk, deze verantwoordelijkheid geëxternaliseerd. Dus jij hoeft niks meer te doen. Ja? Nu is de overtuiging dat God, de duisters, ik bedoel natuurlijk de zogenaamde goden, ja? De God, die moet het allemaal gaan doen nu. Die moeten onze problemen gaan oplossen. Ja? Wie is er gevallen? Wie heeft de punt gemist? Wie begrijpt dingen niet? God begrijpt alles hoor. Jij begrijpt het niet. Ja? En omdat jij het niet begrijpt, jij moet het dan gaan begrijpen en dan vervolgens jij moet jezelf gaan fixen. Zo werkt het. Het werkt niet anders. Mensen willen dit alleen maar niet horen, omdat het betekent dat je zelf verantwoordelijk wordt. Dat alles wat je doet, alles wat jij doet, ook al heeft iemand anders jou verteld om het te doen. Alles wat jij doet, ben jij ultimately. Aan het einde van het verhaal ben jij verantwoordelijk voor. Ja? Dus ook al ben je aan het werken voor iemand, in je werk, en die persoon vertelt je om iets te doen, en datgene wat hij jou vertelt om te doen, als dat immoreel is, en vooral als het te maken heeft met dwingen, misinformatie geven, dat soort dingen, uiteindelijk ben jij verantwoordelijk voor. Daarom is het werk intern. Het is niet extern. Ja? Dat betekent dat we onszelf nu moeten gaan repareren. Nu, vandaag. Als het kan, zelfs vandaag. En bij uitbreiding begin je dan uiteindelijk de wereld ook te verbeteren. Ja? Dus het probleem van nu is, vanwege onze religieuze en verkeerde geloofssystemen, inclusief politiek, wachten we tot de magie gebeurt. Er is iemand die het moet gaan fixen, op een of andere manier. Niemand gaat het fixen, jij moet het gaan fixen. Jij en ik. Ja? Het begint hieraan. Dit begrijpen. Wat moet ik doen? Hoe kan ik mezelf veranderen? Hier zie je, ik heb hier de Tikkun, de 3-7, ik heb hier gezegd, door te zijn zal ik worden. Ja? Want wij waren aan het uitleggen, de werelden, dat wij geen contact kunnen hebben met de werelden, met de spirituele werelden, als wij niet dezelfde kwaliteiten aanschouwen. Als we dat zelf niet, die kwaliteiten internaliseren. Ja? Ik heb ook uitgelegd, ik weet niet dat jullie dat vergeten hadden, dat als je kan twee objecten hebben twee objecten hebben in de fysieke wereld. Er zijn twee objecten in de fysieke wereld. En we zeggen dat als wij deze bij elkaar zo brengen, zeggen we dat ze dicht bij elkaar zijn.
Maar in de geestelijke wereld werkt het niet zo. Omdat wij geen afstand hebben in de geestelijke werelden. Ja, we hebben geen afstand. Alles is overal tegelijk eigenlijk. En we zeggen alleen maar dat iets dicht bij elkaar is. Of dat iets dicht bij elkaar is. Op het moment dat wij dezelfde kwaliteiten aannemen. Internaliseren. Ja, dat ga ik nu bespreken. Dat ga ik nu bespreken, Farida. Ja? Dus we zeggen dat je deze kwaliteiten aanneemt, ja? Of jezelf, in andere woorden, jezelf transformeert door deze kwaliteiten te aanschouwen. Ja? Dus rechts zie je Adam Kadmon weer. Ja? En ik heb daar de levensboom daarop geportretteerd, erop gezet. Ja? Dus de levensboom is eigenlijk een weerspiegeling van wat in Kabbalah de gezichten van God of emanaties wordt genoemd. Dus al die bolletjes die je daar ziet, dit is natuurlijk een symbool, hè? Ze zijn niet echt een bolletje. Ja, al die bolletjes die je daar ziet, die worden ook de gezichten van God gezien. Het is niet God zelf. Het is een manifestatie van God. Maar de ene manifestatie, ja, die voortvloeit van de andere manifestatie. Daarom heb ik die nummers gezet. Dus zo zie je ook, de nummers zijn heel belangrijk. Want nummer 1, ja, nummer 2, die voortvloeit uit 1. Ja, nummer 3 voortvloeit uit 2. Die uit 1 is voortgevloeid. Dus uiteindelijk zelfs nummer 10, eigenlijk nummer 9, maar hier gaan we tot 10 in ieder geval. Die is zeg maar een getal die uiteindelijk voortvloeit uit 1. Ja? En 1 komt uit 0. Dus je kan zeggen, alles komt uit 0. Ja, kan je zeggen. Ja? Maar ik hoop dat dit duidelijker begint te worden. Ja? Dit zijn natuurlijk de kwaliteiten van God. Wat ik nu hier voor je neus laat zien. Dit zijn de kwaliteiten van God. Dit zijn echter ook de verschillende persoonlijkheden van het individu. Dit zijn de dingen die je moet gaan ontwikkelen in jezelf. Ja? Dit zijn de persoonlijkheden die we allemaal moeten ontwikkelen. En als we deze ontwikkelen, dan worden we gelijkwaardig aan vorm. Ja? Dan gaan we die richting te gaan. Beginnen te bereiken. Maar wat belangrijker is, goddelijkheid in dit individu gaan we dan activeren. Dat is het belangrijke. Dan gaan we echt mensen worden en niet meer dieren zijn. Ja? Als we praten over gelijk zijn tussen man en vrouw, want het is ook een debat en discussie. Dit zijn dingen die we niet moeten debatteren, mensen. Want het is, als ik dit soort dingen zie, dan lach ik altijd. Altijd. Want dan begrijpen mensen niet waarover het gaat. Ja? Het gaat niet om... Mensen, als jij rondkijkt, hè, als je rondom je heen kijkt, is het natuurlijk vanzelfsprekend dat dingen verschillend zijn. Mensen zijn verschillend. Maar hoe respecteren we elkaar in die verschillen? Die kwaliteiten zijn hiervoor bedoeld. Zodat wij elkaar kunnen respecteren in die verschillen. Ja? Deze kwaliteiten, die moeten we allemaal ontwikkelen. En als we praten over gelijk zijn aan elkaar, deze kwaliteiten moeten gelijk zijn aan elkaar. Niks anders. Niks anders. Ja? Dus ik ga niet, je gaat mij niet zien debatteren voor vrouwen of voor mannen of voor welke groep dan ook. Dat heeft geen zin. Ja? Ik vecht voor moraliteit, vrijheid. Absolute vrijheid zelfs. Ja? De verschillen zitten overal in de natuur, mensen. Dus laten we eventjes deze kwaliteiten één voor één rustig bespreken. Dan hebben we Keter. Keter is nummer 1. En ik heb natuurlijk aan de rechterkant heb je ook de levensboom, zie je daar. En dan zie je dan de nummer die dan bij de tabel hoort. Bij de tabel heb ik daar de emanatie. Dan zie je dan de nummer daarachter. Dan zie je dan de kwaliteit, de tegenovergestelde van de kwaliteit. En ik heb een beetje een uitleg daar gezet. Ja? Dus, nummer 1 is Keter. Keter is eigenlijk bewustzijn. Bewustzijn is weten, kennis. Kennis hebben. Ja, er zijn 2 manieren om kennis te hebben. Extern, door je perceptie. En intern, je kan zeggen door je intuïtie of weet ik wel. De Keter vertegenwoordigt de bewustzijn die je krijgt van God zelf. Dus eigenlijk als je geïnspireerd wordt. Ja? Inspiraties is kennis die je krijgt. Oh, oké.
Ja, is kennis. Ja? Maar die is dan van binnen gekomen en niet van bijvoorbeeld het lezen van een boek. Dat is externe kennis. Ja? Dus die contact moet hersteld worden. Die moet er zijn. Ja? Je moet visie hebben. Je moet inspiratie ontvangen. Dat is iets dat jij heel weinig mee kan doen, maar je kan het wel stimuleren. Door actief, misschien extern, die informatie te krijgen. Bijvoorbeeld naar dit podcast luisteren. Ja? En dan vervolgens zelf gaan proberen en denken. En jezelf eigenlijk, wat ik zeg zelf, ik kan mezelf wel dwingen. Ik dwing mezelf om het te begrijpen. Niemand anders mag me dwingen. Ik dwing mezelf. Ja? Voorgevoel, ja, de zogenaamde voorgevoel. Dat is eigenlijk, maar bewustzijn is ook meer dan dat. Het is ook de kennis van natuurwetten, de kennis van goddelijkheid. De kennis van hoe het systeem werkt van het leven. Hoe het werkt. Ja? Dan heb je dan hetgene dat ze noemen dan nummer 2, Chokma. Chokma betekent ook wijsheid. De kwaliteit is wijsheid. Dus de eerste kwaliteit is bewust worden. Bewust worden is door boeken lezen bijvoorbeeld. Nou, nu doe ik het op basis van Da'at. Da'at is de enige bolletje daar in de boom die geen nummer heeft. Ja? Dat is Da'at. Het zit hier bij de keel zelfs. Ja? Dat is kennis externaliseren zelfs. Ja? Of extern kennis ook ontvangen. Ook. Maar wijsheid is in principe acties. Maar acties altijd vanuit waarheid. Domheid is acties altijd vanuit leugens. En hoe weet je dat je dan wijs hebt gehandeld? Kijk naar het resultaat. Hoe weet je dat je dom hebt gehandeld? Kijk naar het resultaat. Als het resultaat chaos is, dan ben je dom geweest. Oorlog is een domheid. Oorlog is domheid, is chaos. Want oorlog is chaos. Dus dat is dan domheid. Het voortvloeit uit domheid. Ja, dat betekent, je bent niet bewust. Je bent dan onbewust. Daarom, uit onbewustzijn krijg je domheid. Je ziet dat? Dit is hoe het werkt. Dus je moet werken aan je wijsheid, aan juiste acties. Ja, je moet natuurwetten begrijpen. Ja, en omdat je het begrijpt, handel je nu beter. En natuurwetten krijg je uit waarheid. Feiten. Je moet feiten weten. Ja, als je feiten weet, dan begrijp je hoe het werkt. Dan kan je geïnformeerde besluit nemen. En dan, als dan die besluit die je hebt genomen en de actie die je hebt genomen orde brengt, dan noemen we dat wijsheid. Dat is de kwaliteit. Dus je moet leren juist handelen. Dat is iets dat je moet leren. Je moet het leren, ja. Het is niet iets dat van de hemel valt zomaar. Je moet het leren. Je moet het gaan nabootsen. Je moet het gaan kopiëren. Want de universum, de wereld, is in wijsheid geschapen. Ja? Want alles die gaat ordelijk. Het is onze tussenkomst die het verpest. Ja? Maar alles, als je het loslaat, als je het gaat begrijpen, de hele creatie is intelligent. Want hoe weet die ene cel wat die moet doen? Hoe weet, toen jij in je moeders baarmoeder was, hoe weet de ene cel, oh, ik moet een oog gaan vormen. Oh, ik moet een neus gaan vormen. Er is ergens een informatie die dat duwt. Ja? En uiteindelijk is er energie die zegt van, oh, deze informatie gebruiken we voor dit, deze informatie gebruiken we daarom. Als ze aan je DNA komen, dan komen ze zelf letterlijk aan God zelf. Dat is wat ze zeggen. Ja? Dus dan moet je begrip ontwikkelen. En het is een hele mooie, want begrip komt na wijsheid. Het is heel, heel grappig om dat te zien, omdat dit is ook de Amerikaanse systeem. We gaan het proberen en als het niet lukt, dan gaan we iets anders doen. Dit is hoe het moet. Dit is de ontdekkingsreis van de mensen. Je gaat zien, wanneer ik tarot ga beginnen te bespreken, dan zie je de fool, de idioot. Die begint een reis. Die begint een reis naar zelf-discovery. Naar zelf-ontdekking. Je ontdekt jezelf. Ja? Dus dat is dan de idioot. Zo begin je als een idioot. Ja? Dus dan ga je naar het begrip. Ja? Begrijp je het nu? Dus eenmaal je het fout hebt. We hebben het nu fout gemaakt. Ja? Want we hebben slavernij nog steeds. Begrijp je dat? Want we hebben die acties al uitgevoerd. We hebben domheid en we hebben chaos gecreëerd voor onszelf.
Begrijp je het nu? Dat is het enige. Dat is dan de volgende stap. Die kwaliteit van begrip moet je hebben. Cultiveer dat. Want je moet begrijpen van, oh, zolang ik niet hetgene heb wat ik wil hebben, dan moet ik blijven veranderen. Ik moet blijven veranderen. Ja? En op het moment dat ik heb wat ik wil hebben, dan hou ik die kwaliteit vast. Dan hou ik de staat vast, zoveel mogelijk. Ja? En dan heb ik Binay's begrip, da'at. Dat is externe expressie of interne stilte, meditatie en dat soort dingen. Maar je moet het externe ook uitspreken, de waarheid spreken, continu waarheid spreken. Wees een kennisbron. Continu, zeg maar, eigenlijk zelfs oordelen. Dat komt later, bij 5, sorry. Bij 4 hebben we, ik noem de juiste kwaliteit. En dan heb je natuurlijk aan de zijkant de omgekeerde kwaliteit. Dan moet je kijken van, heb ik dat? Ben ik, bijvoorbeeld bij 4, ben ik dan iemand die meedogenloos bent? Als je meedogenloos bent, ja, dan heb je geen liefde. Dan ben je niet genadevol. Je moet genade tonen. Maar je moet niet alleen genade tonen, want nummer 5, zeggen ze, je moet oordelen. Volgens natuurwetten, niet volgens mensenwetten. Ja? Bijvoorbeeld, als jij ziet dat een politie iemand helemaal aan het bonken bent, ja? Heeft hij geen recht om dat te doen, want hij is een mens die een andere mens aan het bonken bent. Je moet eventjes de t-shirt weghalen van die mensen en hun badge weghalen. En je moet het zien, ze zijn gewoon mensen. Ja? Er zijn geen autoriteiten. Er bestaat geen autoriteit hoger dan God zelf. Ja? Begrijp dat gewoon. Er is geen enkele mens boven een andere mens. Bestaat niet. Het is hier. Het is alleen maar in je hoofd. Je moet het geloven. Ja? En omdat je het gelooft, doe je een t-shirt aan en dan noem je jezelf autoriteit. Maar dat zegt niks. God, als we praten over God, ja, hij ziet dat niet. Hij zegt van, oh, er is iemand die een ander in zijn vrijheid aan het aantasten is. Dus hij gaat de karmische consequenties krijgen. Daarom als een politie gaat zitten schieten of een zogenaamde crimineel doodmaakt, krijgt hij psychische problemen. Want dat is als een karmische betaling. Hij betaalt ervoor, voor zijn domheid. Ja? Ik heb geen medelijden met die mensen. Je moet gewoon stoppen. Klaar. Je moet stoppen en wegwezen. Stoppen, zoek iets anders. Ga je niet een andere baan krijgen of zo. Zoek een andere baan of zo. Als je wil helpen, leer mensen moraliteit. Dan help je. Als je niet anders gaat, gewoon hou je mond dicht en ga gewoon ergens anders zitten. Militairen precies hetzelfde. En niemand wil verantwoordelijk zijn voor de schade die ze toevoegen en toebrengen aan de maatschappij. Ja? Mensen moeten gewoon moreel zijn en in vrijheid gelaten worden. Dat is de sleutel. Er is geen andere sleutel. Er is niks anders die je kan veranderen, want God zelf is in vrijheid. God zelf is vrij. Hij is soeverein. Niemand gaat hem vertellen wat hij moet doen of wat hij niet of wel moet doen. Hij is absoluut soeverein. En wij moeten die kwaliteit van absolute soevereiniteit, moeten we dan gaan weerspiegelen. Dan weerspiegelen we God. Anders zijn we geen goden. Ja? Anders kunnen we niet co-heerschappij krijgen met God, met de creator. Ja? Dus oordeel. Je moet oordelen. Je moet zeggen, dit mag niet. Dit is immoreel. Stoppen nou gewoon. Ja? Wees een agent, een kracht van waarheid. Ja? Tefiret, balans. Er moet een balans zijn natuurlijk. Alles wat je doet. Ja? In harmonie leven met de creatie. Dat is balans. In harmonie leven, je gaat ermee. Je gaat dingen niet kapot maken zomaar. Of doodmaken zomaar. Ja? Meesterschap over de zelf. Ja? Het is of meesterschap of zit je in een cyclus van gewoontes. Ja? Of ben je meester van je gevoelens. Ja? Of ben je in de cyclus van gewoontes. Ja? Dus wees daar op de hoogte ervan. Je moet bewust met deze dingen mee omgaan. Zoals je zegt, hè, op het moment dat je die wens hebt, de spirituele pad te bewandelen en daadwerkelijk jezelf te verbeteren, die wens daar, die gaat je automatisch, die moet je duwen om, zeg maar, jezelf beter te begrijpen. Waarom doe ik dit? Wie heeft me dat gezegd, dat dit de manier is om het te doen? Is dit waar? Je moet deze dingen, je moet alles wat je doet eigenlijk een vraagteken zetten. Ja? Moed. Oh mijn god. Dit is een van de dingen die mensen, er is één ding, hè. Je moet waarheid verdedigen. Ten alle kosten. Kosten wat het kost. Je moet natuurlijk aan jezelf werken.
Maar op het moment dat je begrijpt wat je rechten zijn, dan krijg je moed. Dan krijg je moed. Ja? En moed betekent niet helemaal niet bang zijn. Heel veel mensen denken van moed is het tegenovergestelde van angst. Ja? Maar ik zeg, eigenlijk is het zelfs lafheid. Maar moed is de juiste doen, de juiste actie nog steeds ondernemen, ondanks je bang bent. Ja, dat heeft niet alleen te maken met geuniformeerden. Thuis gebeuren zulke dingen ook. En een man die zijn vrouw en anderen mishandelen en misbruiken. Ja. Kijk, deze dingen mogen niet meer gebeuren in onze samenleving. Als wij een samenleving willen worden die vrij zijn en vooruitkomen willen. Ja? Moet er nooit meer gebeuren. Nooit van je lang zal ze leven. Nooit meer. Ja? Ik ben hier om je te... Er is geen enkele structuur, regeringsstructuur, politieke structuur, geldstructuur, die ons moeten gaan regeren. Die ons moeten gaan vertellen hoe we moeten met elkaar omgaan. We moeten andere manieren van omgaan bedenken. Er is genoeg met methodieken. We moeten dat alleen maar in liefde doen. Je moet nieuwsgierig zijn. Ben je nieuwsgierig voor nieuwe informatie? Of ben je lui en niks wil doen, alleen maar Netflix wil kijken? Ja? Je moet zelf naar je informatie zoeken en boeken lezen. En informatieve, gezonde dingen tot je nemen. Informatie. Daarom is informatie zo belangrijk. Want informatie, dat vormt je gedachten. Ja? En als je dan verkeerde informatie hebt van NOS bijvoorbeeld. Ja? Ik noem het bij naam, want op een gegeven moment ik word een beetje zat ervan. Dat mensen gewoon niet begrijpen dat deze dingen gewoon heel erg... zijn geen evenwichtige opinies die je hoort op televisie. Ja? En er is ook heel veel alternatieve media die ook troep verkondigen. Daarom de discriminatie van informatie is heel belangrijk. Zijn het feiten? Is het een liefde? Dwing ik iemand? Ja? Die dingen moeten allemaal naar voren komen. Actie, uiteindelijk. Actie ondernemen. Handelen. Het goede. Handelen daarin. Dit zijn de ik ben kwaliteiten. Trouwens, ik heb je gezegd, in de kabbalistische boom, helemaal boven bij de keter, noemen ze ook Eje. Ja? Eje betekent ik ben. Dus het is de naam van God. Ja? Laten we even kijken wat ik nog meer te zeggen heb hier. Want dit is natuurlijk dit noemen we dan een interne grote werk, mensen. De interne grote werk, heel belangrijk om te doen. Dit zijn het, deze kwaliteiten. Hier heb ik het gekoppeld weer, maar met numerologie. Dat is hetgene wat Sherman erover had. Ja, nummer 0 betekent absolute eenheid, niks, voordat alles begint zelfs. Ja, en even kijken. Nummer 1 is ook absolute eenheid. Maar het representeert juist alles. Niet voor de alles, maar juist alles. Nummer 1 is alles. En het begin. En ook gezien als de vader. Dus je kan het gewoon doen. En nummer 2. En dan kan je het ook koppelen, trouwens, met Chokma, wijsheid bijvoorbeeld. Nummer 2. Ja. Is partnerschap. Ja, want wijsheid is actie. Wijsheid is niet een passieve ding. Het heeft een masculine kwaliteit. Ja, wijsheid. Want je begrijpt iets, je weet dat dit de juiste actie is en je handelt ernaar. Dat is wijs. Ja? En nummer 3 is groei. Dat staat voor groei, nummer 3. Die kwaliteit heeft hij. Ja? 4 is orde. En 5 is intermediair of unie. 6 is verdeeldheid, discriminatie. En 7 is eigenlijk een synthese van de eerste 6. Daarom is 7 een nummer van de Christus. Nummer 6 is een nummer van de beest. En nummer 7 is een nummer van de Christus. Omdat hij al die andere 6 kwaliteiten heeft in zich. Ja? En dan, het is de wilskracht. Dit is waar je persoonlijkheid, je personaliteit ontwikkelt. Dus je wordt een persoon met bepaalde kwaliteiten, attributen. Je bent iemand die heel snel boos wordt, of niet. Of je bent iemand die wijs is, of niet. Of je bent iemand die dom is, of niet. Snap je dat? Dus het is de personaliteit van de mensen. Als we dan met tarot bezig zijn, dan ga ik hierin nog dieper. Ja? We zijn al eigenlijk ons tijd voorbij, maar dat komt het goed. Want dat komt omdat we een aantal vragen hadden. Maar ik ga toch wel verder met de zodiac.
Dus want ik vind het best wel leuk en belangrijk dat ik die informatie naar jullie toe breng. Dus 8 is eeuwigheid. Dat is heel. Nummer 8 is makkelijk, omdat het dit doet. En als je dan aan de zijkant kantelt, dan krijg je dan de oneindig symbool. Is hetzelfde. En dan draai je het weer rechtop en dan is hij een 8. Ja? Dus, nou, wat is er gebeurd? Ik moet terug naar de sheet. Ja, meentje. Ja. Ja, dus dat is dan eeuwigheid. En dan heb je 9 is voltooiing, een einde, meesterschap. Maar ook de ego. Maar het is niet de kleine ego, het is de grote ego. Dat is dan de wil van de Vader. De kleine ego is jouw eigen wil. De grote ego is de wil van de Vader. Het is eigenlijk het duidt aan een einde voor iets nieuws. Het werk is perfect. Nu kunnen we starten met iets nieuws. Op basis van de perfecte wereld die we nu hebben gemaakt. Ja, dus ik hoop volgende week gaan we verder hierin. Maar want ik ga het op een andere zeg maar, invalshoek gaan we het bekijken. Maar het is deze kwaliteiten die we nodig hebben. Dit zijn deze kwaliteiten. En ik praat over, als we dan de kolom kwaliteiten bekijken, de linkskolom wil ik hebben. Bewustzijn, wijsheid, begrip, ja, spreekwaarheid, externe expressie. Dus de waarheid spreken, liefde, genadevol, oordelig zijn, balans, meesterschap, moed, nieuwsgierigheid en iemand die actie onderneemt. Oké? Dit zijn de kwaliteiten die je moet ontwikkelen in jezelf. Dan begin je te lijken op de creator zelf. Dat is de hele doel van de meeste occulte tradities ook. Oké, dit noem ik de bonus level. Ja? Dus in principe zijn we klaar met het thema van vandaag. Dat is dan door het zijn zal je worden. Maar de christenen die hebben een andere draai hierin. Een andere draai. Wat ik je net heb gezegd en laten zien is de kabbalistische versie. En die is een interne tool, een tool dat je dan gebruikt om intern te veranderen. De pad van de zon, of pad van de zoon, zie je dat? Dat is alleen maar verschil in 1 O. In het Engels is het ook heel erg makkelijk, want het is een U veranderen met een O. De sun en de sun. Ja, de pad van de zoon. Het is de pad die we allemaal moeten gaan bewandelen als wij vrijheid op aarde willen gaan manifesteren. Dit is het verhaal van de eeuwen, zou ik zeggen. Dit is het verhaal van de eeuwen. De pad van de zoon. Oké? Wat gaat volgen zijn 12 stappen die moet gebeuren bij ons allemaal om absolute vrijheid op aarde te manifesteren. Ja? Dit is het pad dat we allemaal zouden moeten bewandelen. Moet. Je hebt geen keuze eigenlijk. Ik ben helemaal voor deze gedachtegang. Ja? En als je dat bewandelt bij uitbreiding, de wereld wordt beter. Als wij in ieder geval liefde willen zien op aarde. Als wij in ieder geval vreugde willen zien op aarde. En als wij in ieder geval rechtvaardigheid willen zien, echte rechtvaardigheid natuurlijk, willen zien op aarde. Dit is de pad. Ja? En dit is ook wat ik noem dan de externe grote werk. Oké, voordat ik begin, want ik moet een aantal dingen uitleggen. Want we gaan nu praten over de zodiac. De zodiac, laat het even zo zeggen, onze zodiac, onze persoonlijke zodiac, we beginnen bij Aries. Dat is normaal gesproken waar we beginnen. Dus in de oudheid verdeelde de mensheid eigenlijk. Laat me dit eerst uitleggen. In de oudheid verdeelde de mensheid het jaar in 2 in plaats van 4. Ja? Nu hebben we lente, zomer, herfst en winter. Vroeger was het gewoon, de lichte periode begint in lente en eindigt aan het einde van zomer. En we hebben dan zeg maar de donkere periode. Dan begint het aan het einde van de zomer, dus eigenlijk begin herfst. En het einde aan het einde van winter. Oké? Ik hoop dat dit duidelijk is. Dus in de tijden van Egypte praten ze niet over lente, zomer, herfst en winter. Ze praten over de periode van licht, waar je dan eigenlijk moet gaan planten, etc. om te oosten. En een periode van donker is dat, hopelijk heb je dan in de lichtperiode genoeg eten verzameld, dat je dan de winter kan doorstaan. Ja? Dus dat zijn die 2 periodes van oudheid.
Dus de lichtperiode begint in lente-equinox. Dat is lente wordt in het occulte de lente-equinox genoemd. Oké? Het heeft te maken met de precisie van de equinoxen. Dat heb ik uitgebreid uitgelegd in mijn podcast van religie. Als je dat wil weten, dan moet je daar gaan luisteren. Dat ga ik nu niet uitleggen. Nu, in de lente staat de zon in de sterrenbeeld Aries. Het sterrenbeeld Ram. Ja? In de oudheid stond de zon echter tussen Leo en Virgo. Ja? Daar begint het eigenlijk. Waar Virgo het begin van de periode is en Leo het einde van de periode is. Van de cyclus eigenlijk. Ja? Dus Virgo en Leo, daar was vroeger waar de lichtperiode begon. Ja, het is een klein beetje anders nu. Hoe we dit kunnen toetsen is eigenlijk door te kijken naar de Sphinx van Giza. Ja? Die Sphinx heeft een vrouwengezicht eigenlijk. Of een mannengezicht kan je zeggen. Het is eigenlijk niet eens een man, ook niet een vrouw. Het is gewoon een... en dat is eigenlijk... Dat vertegenwoordigt Virgo. Ja? Dat vertegenwoordigt Virgo. En de staart vertegenwoordigt Leo. De staart van de Sphinx vertegenwoordigt Leo. Zo, dan weet je dat de lichtperiode begint toen de tijd in Virgo. Eigenlijk. Ja? Ik bedoel, Virgo is de virgin. De maagd. De maagdelijke... Wat zeggen we in de christendom? De maagdelijke wat? Maria, toch? Oké. Zo, nu ga je al beginnen te begrijpen dat de zodiac, die heeft te maken met de verhalen van Christus. De verhaal die in de christendom gepromoveerd wordt. Ja? Op de verkeerde manier ook nog eens een keertje. Ja? Dus dat betekent dat het pad van de zon in de oudheid begon bij Virgo. Niet bij Aries. Nu beginnen we, de lichtperiode begint nu in Aries. Maar toen de tijd begon het in Virgo. Bon? Dus ik hoop dat dit duidelijk is. Ja? Dus voordat ik begin. Dus ik ga nu beginnen. Even kijken. De 12 stappen. Dus Virgo nu komt natuurlijk voor in herfst. Maar herfst is het begin van de donkerperiode nu. Ja? Dus het is andersom. Dus daarom ben ik nu ook niet met Aries begonnen. Ik ben met Virgo begonnen. Ja? En het is maand 6. Dat is de nummer 6. Daarom die 6 daarachter. Dit is maand 6. Maar het is dan wel de eerste stap. De eerste stap. Wat betekent Virgo? Ja, dat is de vrouw in nood. Ja? Ze is gewillig en klaar, maar ze heeft geen man om haar te bezwangeren. Niemand wil beginnen met veranderen. Niemand. Iedereen wil gewoon chillen en in de comfortzone blijven. Dus de vraag is eigenlijk, waar zijn de kinderen van het licht? Ja? Het is de belofte. Ja? De wil om te beginnen. Dat is de betekenis van Virgo. De wil om te, dat is het begin. Ja? Uitleg de achtergrond. In het constellatie Maag, lang voor de christelijke jaartelling, in de Egyptische dierenriem, was de figuur van een vrouw met een korenaar in haar hand en of een vrouwelijke figuur die een baby vasthoudt. Het is de baby, de Christusbaby. Ja? De maagd vertegenwoordigt Gods belofte. Het is de beloofde zon of de beloofde zoon. Het is de beloofde zon elke dag zelfs, want elke dag komt de zon in de ochtend om 6 uur weer naar boven. Dus vandaag gaat hij naar beneden en dan belooft God, ja, kan je zeggen, dat hij morgen weer omhoog gaat. Maar het is precies hetzelfde met de zon. Elke dag krijgt mensheid ook een nieuwe kans om te veranderen. Ja? Dus daar gaat het om. Het gaat niet om deze Christus die ergens vandaan moet komen. Het gaat om jou. Deze pad is het pad die jij moet bewandelen. Elke dag dat je opstaat, vraag jezelf af, wat ga ik vandaag kiezen? Ga ik het pad van het licht kiezen of het pad van het donker? Ga ik vandaag natuurwetten volgen of ga ik vandaag tegen de natuurwetten volgen? Tegen de natuurwet ingaan. Dit is de pad. Dit is de beloofde zoon. De beloofde zoon. De beloofde zon. Hier wordt het zaad herkend. Het nageslacht van de vrouw. En de actie. Ik heb daar beneden, helemaal beneden, acties gezet. Wees een vrouw of een man van je woord. Ja. Sorry voor dat weer, mensen. Het is altijd zo. Vandaag is het nog erger.
zijn zoveel mensen met COVID. Oh mijn god, we moeten allemaal met de alarm langs het huisje van Glenn gaan natuurlijk. Ja, dus wees een vrouw of een man van je woord. Ja, want eigenlijk, toen wij hier kwamen, geboren zijn, jouw taak is om dit verhaal een beetje leuk te houden. De wereld moet een beetje leuk zijn voor ons allemaal. Dat is eigenlijk, kan je zeggen, een belofte die je hebt gemaakt. Die we vergeten zijn. Ja? Maar op het moment dat het tegen de natuurwet ingaat, dan hoef je niet een man zijn van je woorden. Sorry. Als je mij dwingt om iets immoreels te doen, dan ga ik mijn woord niet meer doen. Sorry. Als ik mijn woord heb gegeven in onbewust of waar ik geen kennis van dingen had, ja, en ik ben wel erachter gekomen dat het immorele actie is, sorry, dan ga ik zeggen tegen jou, we gaan stoppen daarmee. Ja? We gaan alle contracten die ik heb afgesloten, die gaan we allemaal breken, want het is immoreel. Ja? Dat is de ballen die je moet hebben. Om te zeggen van, kost wat het kost, ik ga juist handelen. Ja? Beginnen en vertrouw dat de waarheid ons verder zal brengen. Dat is Virgo. Dat betekent niks anders. Ja? Het is niet van, je bent iemand die heel mooi bent en je bent... alsjeblieft zeg. Virgo, wil je veranderen? Heb je de ballen, de wil om te veranderen? Dat is Virgo. Ja? En zo zie je zien, ook al ben je geboren in een van deze, in een van deze zodiac tekens, je moet ze allemaal hebben. Je moet al die 12 kwaliteiten, al die 12 stappen doen in je leven. Allemaal. Ja? Dus ook al ben je Virgo, Sagittarius of Leo, maakt niet uit. Ja, ze hebben wel invloed op je. Dat heeft te maken met vibratie, daar ga ik een keertje wel erover hebben. Maar dit is de echte verhaal. Dit is de verhaal dat onze voorouders ons wou laten weten. Want ze wisten het. Dat wij als we niet oppassen, dat we slaven worden. Dit is het verhaal van de verlosser. De verlossing is de verlossing van slavernij. Het is niet de verlossing van, een koning komt hier, een andere slavenhouder, en die gaat dan zitten in Israël. Het is een andere slavenhouder weer, zodat ze ons kunnen gaan regeren weer met dezelfde route die ze ons hebben geregeerd al die tijd. Ja? Het is net zo goed kan je zeggen, laten we maar gewoon doorgaan met het Koninklijk Huis van Nederland dan. Waarom moeten we Jezus dan vervangen daarmee? Want het is dezelfde bullshit. Ja, dit is het echte verhaal. De echte verhaal van de complete, absolute vrijheid van de mensheid. Ja, daar gaat het om. Volgende stap. Libra. Betekenis. Het heeft een gedachtegang van aankoop, verlossing, de winst of de prijs betalen. Het heeft te maken met oorzaak en gevolg. Als je heel veel gewicht aan de ene zet, dan gaat de andere omhoog. Of andersom. Ja, oorzaak. Dus het verwijst ook naar de wet van oorzaak en gevolg. Mooi hè? Dit wordt gebruikt bij het ministerie van Justitie. Onterecht. Het is niet hun symbool. Want dit doen ze niet. Dit kunnen ze niet doen. Want ze zijn geen goden. Dus ze kunnen niet dit doen. Jammer voor ze. Lekker peu. Je kan er wel, maar het probleem is dat dit is gegraveerd in onze subconsciousness. In onze onbewustzijn. Is gegraveerd. Ja? In onze DNA zelfs, kan ik zeggen. Waardoor als we dit zien, dat is een kwaliteit of iets dat bij ons behoort. Wij zijn de rechters. De mensheid zelf is de rechter. Want wij kunnen nadenken, wij begrijpen het verschil tussen goed gedrag en kwaad gedrag. Dat behoren we te begrijpen in ieder geval. Wat denk je dat de rechter het weet? De rechter is net zo dom als jij. Dus het heeft geen zin. Dan heb je dan zeg maar een ene slaaf die helemaal zeg maar niet ziet. Ze hebben zelf, zeg maar, Madame Justitia, die heeft een ding over zijn oog. Want ze zijn blind. Ze zijn blind. Dus een blinde die een andere blinde wil veroordelen. Sorry hoor. Niet bij mij. Dat gaat niet op. Dat gaat niet op. Ja? Dus het uitleg ervan. Er zijn 2 oude verhalen die voorkomen uit dit sterrenbeeld. De eerste weergave van weegschaal was die van een lamp. Een indicatie van de dienstlamp in de menorah. Dus voor degenen die niet weten, menorah is de 7 lampen van, je kan zeggen van de Jodendom. Ze gebruiken dat als een soort van,
object eigenlijk in de tempel. Maar je krijgt ook bij heel veel Joodse families krijgen dat ook in hun huis als decoratie. Ja, het is gewoon een soort een dienstlamp, een lamp met eigenlijk 7 lampen in één, zeg maar. Ja? Ze vertegenwoordigen ook de 7 goden. De 7 goden van de Jodendom. Dat zijn natuurlijk de 7 planeten. Ja, dat zijn het. Tot Saturnus gaan we. Zon, maan, tot Saturnus. Ja? Dus op sommige oude tekeningen wordt de schorpioen getoond terwijl hij probeert de lamp te grijpen. De schorpioen probeert altijd de lamp te grijpen. Dus dit symbool was vroeger een lamp. Oké? De lamp geeft de aard van de zaad van de vrouw. Dus de essentie. De lamp is licht. Wat is licht? Licht is zien. Zien van wat? Waarheid. Ja? Dat is de aard van de zoon van God. Dat ben jij. Althans, op het moment dat je de kwaliteiten van God aanneemt, het belofte is dat jij gaat zien. Jij gaat waarheid zien. Je gaat de werkelijkheid zien voor wat die is, in plaats van zoals jij wil dat het wordt, dat het is. Ja? Zie de werkelijkheid zoals het is, in plaats van de werkelijkheid te zien zoals jij wil dat het is. Ja? Het is dus 2 verschillende werelden. Ja? Dat is het. Dit is de Libra eigenlijk. Dat is zijn verhaal. De weegschaal vertegenwoordigt de toestand van de menselijke ras, ook na de val van Adam. Want ze konden niet meer zien. Adam, toen hij gevallen is, tussen aanhalingstekens, kon hij niet meer zien. Het verschil tussen goed en kwaad. Daarom gingen ze wat? Eten uit de boom van wat? Goed en kwaad. Want ze kunnen niet meer zien wat goed of wat kwaad is. Omdat ze moraliteit niet begrijpen. Omdat ze de natuurwetten niet begrijpen. Omdat wij gewoon gevallen zijn in onze ego. Begrijp je nu hoe het verhaal zich ontplooit? Hoe je dan, je ziet het verhaal, het zit voor je. Maar mensen die gaan nog steeds naar de kerk en nog steeds een externe God aanbidden. In plaats van het werk te gaan starten in jezelf. Ja? Want het staat zelf in hun eigen Bijbel. Gij zijt gewogen in de weegschaal, Libra, en te licht gevonden. Ja? De weegschaal is door de eeuwen heen in verband gebracht met gerechtigheid en orde. Volgende. Handel in waarheid dus. Rechtvaardig handelen op basis van de natuurwetten. Dat is de actie die je moet nemen hier. Stap 2, stap 3. Dus stap 1 was beginnen. Beginnen jezelf te veranderen. De wil cultiveren om jezelf te veranderen. Stap 2 is handelen in rechtvaardigheid. Rechtvaardig handelen. Hier. Handelen in waarheid. Dus dat betekent dat je waarheid moet gaan opzoeken. Scorpio. Het conflict oplossen. In waarheid handelen, dus dat is waar je bent begonnen te doen. Je begon in waarheid te handelen. En dat ben ik aan het doen en jullie moeten het ook gaan doen. Ja? Is er een strijd met de slavensystemen. Als je in waarheid gaat handelen. Is in strijd met de slavensystemen van onze wereld. Omdat de waarheid van nature voortdurend in strijd is met leugens. Obviously. Ja? En bedrog. Ja? Dus als je dan komt op televisie en ze tegen jou liegen en dan komt er iemand die waarheid gaat zeggen, dan gaan ze toch censureren. Dan gaan ze het weghalen. Dat hebben ze gedaan met ons. Dat hebben ze vaker gedaan met mijzelf. Daarom heb ik mijn spullen gewoon weggehaald van YouTube en Facebook en al die andere onzin. Die dan agendas van deze mensen doordrukken. Uitleg. In sommige vroegere culturen wordt schorpioen afgebeeld als een draak of een slang. Rond de 7e eeuw van de Christus wordt hij afgebeeld terwijl hij probeert de lamp te grijpen. Dat was net even verteld. Scorpio wil het licht van de wereld zijn. Ja? Het zijn de mensen die, ze noemen dat de wettelozen. De mensen die niet volgens natuurwetten willen leven. Ja? Dat noemen we ook de donkere occultisten. Dat zijn de mensen, de 1% van de mensheid, die de hele beschaving, de hele wereld eigenlijk regeren. Met hun structuren die hun hebben geïntroduceerd. Hun hebben de religies geïntroduceerd. Hun hebben de politieke structuren geïntroduceerd. Hun hebben de geldsystemen geïntroduceerd. Dit noemen we dan de wettenlozen. Ja? Die zijn de mensen die niet volgens natuurwet willen leven. Ze willen hun eigen systeem introduceren en God spelen op aarde. Dat is wat ze willen. Dat is het daadwerkelijke plan. God spelen op aarde. En jullie, de mensheid dus, tot slaaf wil brengen. Het gaat niet om geld en macht alleen. Geld en macht is alleen maar een weg daarnaar. Uiteindelijk is slavernij
Ze willen gewoon, ze hebben hun plannen zijn gewoon helemaal open ook nu. Ze hebben nu gewoon gezegd dat ze gewoon chip in jou gaan zetten. En dan heb je geen wil meer, geen vrije wil meer. Want alles wat jij denkt en alles wat je krijgt gevoed, is door hun. Ja? En dan, wij accepteren deze dingen. Wij gaan steeds meer dieper in dit bullshit. Ja, er wordt gezegd dat het woord Scorpio de wetteloze betekent. En al zodanig de zaad van de slang is. Ja, de antichristus. Er is dan een figuur van een man die een slang vastpakt als in een conflict. Zijn voet op de hoofd van de schorpioen, wiens terugkerende angel zijn hiel lijkt te hebben verwond. Dit is wat jij dan viert op Halloween ook. Ja? De plek waar de zonen van God, die worden dan zeg maar verwond. Dit is de viering daarvan. Ja? Want ze zeggen, de man, die heeft dan zijn voet op het hoofd van de slang, dat is dan de Scorpio. En de Scorpio, die geeft dan zeg maar een dode prik. Die geeft hem dan de dode prik. Ja? Maar hij gaat niet dood, want hij gaat dan herrezen worden. Want het gaat erom, je bent een licht van de wereld en je gaat nooit weg. Dus elke dag ben je er weer. Elke dag ben ik er weer. Ja? Ook al vinden ze je leuk of niet. Je bent er weer. En je brengt licht in het wereld. Je gaat waarheid spreken. Je gaat handelen in waarheid. Je gaat de juiste handeling doen. Dit is hoe het werkt. En het is een proces van wilskracht. Ja? Ja, helemaal Farida. Het is een van de favorieten zelf van hun. Naast Walpurgisnacht. Dit is een van hun favorieten. Alleen, het punt is dat omdat, en het is een beetje de twist van het verhaal. Als je, de zon die gaat nu richting winter toe. En in winter bereikt hij zijn laagste punt. En vandaag is eigenlijk de start daarvan. Want nu gaat de zon helemaal naar winter toe. Ja? Vanaf nu wordt het alleen maar donker. Donkerder en donkerder en donkerder en donkerder. Ja? En maar de kracht die ze gebruiken is de kracht van de zon. De occultisten gebruiken niet de kracht van de nacht. Het is heel raar om dat te zeggen, maar ze gebruiken de kracht. Daarom is Walpurgisnacht, dat is eigenlijk het tegenovergestelde van Halloween. Dus als je dan, op mijn website ga ik dan de plaatje weer zetten. Want als je dan mijn podcast van religie ziet, dan zie je dan de zodiac. En dan krijg je dan, de zodiac heb je dan 2 kruisjes. De kruis van de zodiac zelf. En dan heb je iets dat heet de galactische kruis. Ja? De kruis van de kosmos kan je zeggen. Ja? En de galactische kruis is Halloween, en Walpurgisnacht is Lammas en is Imbolc. Dat zijn de grote sabbatten. Dat ik net in het begin van de show sprak. Zo'n gedoe was gewoon een offer. Ja, de offeren is ook een belangrijke rituele deze periode. En ook het kidnappen van kinderen en van alles gebeurt er. Van alles gebeurt er. En trouwens, voor degenen die nog niet de memo hebben gekregen, zijn een aantal dingen die vanuit het Vaticaan zeg maar, naar buiten zijn gekomen, dat ze dan kinderen molesteren en dat soort dingen. Dit zijn dingen die donkere occultisten standaard doen hoor. Dus, en trouwens, achter het Vaticaan, dat zijn de donkere occultisten. Ze zijn niet paus. Paus is niet de baas, zeg maar. Is de poppetje, net als de koningen van de wereld. Die zijn de poppetjes. Ze zijn ook slaven dus. Slaven van hun eigen afspraak die ze hebben gemaakt. Want ze hebben een afspraak gemaakt. Ja? Je moet je voorstellen, het verhaal van de Bijbel, waar Christus 40 dagen in de woestijn was. En Satan die kwam en zei, wij geven je de wereld, maar het kost je ziel. Dat is het eigenlijk. Dat is eigenlijk wat de koninklijke huizen hebben gedaan. Ja, hun ziel verkocht, zodat ze dan dit soort bullshit kunnen door blijven duwen. Ja. Dus, Sagittarius. Sagittarius, als je Sagittarius bent, dan moet je de waarheid spreken. Niet vergeten, al deze dingen moet iedereen doen. Het is niet alleen omdat je dan hier bent onder deze teken bent geboren, dat je alleen maar dat is. Alle 12 moet je aannemen, allemaal. Ja? Het betekent waarheid spreken. Ik zie het andersom zelf. Ik zie het als een periode. Dus in de Sagittarius periode, dan moet je het meest, de waarheid spreken moet het meest voorkomende event zijn. Snap je dat? Zo zie ik het. Maar wij hebben het andersom gedaan. We hebben nu de zodiac. Oh, ik ben een persoon van dit, een persoon van dat, een persoon van dat. Ja.
Oh ja, oef, oef, oef. We gaan zo stoppen, mensen. Ik moet eventjes, we gaan een klein beetje snel doorheen. Dan rond ik het af. Volgende week gaan we rustig weer erin verder, ja? Dus de boogschutter is waarheid spreken. Actie, ik ga de uitleg even overslaan en volgende week gaan we verder. Ja? Actie is eigenlijk open geest houden, moedig handelen en waarheid spreken. En ik ga dat uitleggen volgende week nog dieper. Dat ben ik, Sagittarius, ja. Ah, dan moet je helemaal waarheid gaan spreken, Anna. Ik ben ook trouwens Sagittarius. Ik ben binnenkort ook jarig. En Capricorn is de ego doden. Je gaat het ego doden. Verwijderen van je ego. Dat is het offeren. Het offeren. Dat is de steenbok natuurlijk, de geit. Ja? Dood de ikke doden, zeg maar. Dat is dan het geit. Ik ga volgende week allemaal weer doornemen. En we gaan de kwaliteiten van de mens nog een keer doornemen ook. Maar dieper, want ik ga dan de Egyptische versie ook naar voren brengen, die nog leuker zijn. Ja, de Egyptische versie. Dit is de christelijke versie. Ik heb de kabbalistische versie, de christelijke versie. En ik ga volgende week de Egyptische versie doen. Waar het origineel vandaan komt. Ja, ik denk dat dat ook een leuke zal zijn. En dan kunnen jullie zelf kiezen. Ook zelf denken voor jezelf. Want dat is dan de hele verhaal. Oh, ze zegt de 19e. Oh, misschien heb ik een show. Laten we kijken. Heb je de 19e? Nee, ik heb de 15e een show. Ja, de 15e en de 22e. Misschien de 22e ga ik je dan wel feliciteren dan, Anne. Ja. Aquarius is overdragen van waarheid. Overdragen en delen van waarheid. Ja, dat is een beetje wat ik nu doe. Je verspreidt de waarheid. Of tenminste, verspreid natuurwetten. Want natuurwetten zijn waarheden. Ja? Dus je verspreidt natuurwetten, je verspreidt de waarheid. Zodat anderen het begrijpen en ook kiezen om het te doen. Dat is het. Dan heb je Pisces. Pisces is een heel belangrijk symbool. Niet vergeten, de symbool van de christendom is de vis. Ja? Maar de vis, ja, alvast bedankt zeg Anne. De vis is een symbool van een verbond. Het is een verbond. Ik ga het volgende week helemaal uitgebreid uitleggen. Ja? Dus het is moreel handelen. Maar, of immoreel handelen, wat we nu aan het doen zijn. Daarom is de vis de symbool van de christendom ook. Ja? Het komt uit de Pisces. Ze zeggen ook dat het heeft te maken met de eeuw waarin we zitten. Ja? Dat heeft ook mee te maken. Niet vergeten, het occulte kennis is de Russische pop. Niet vergeten. Dus in het algemeen is het zo, maar in het individu is het ook zo. Daarom ben ik niet de persoon die zegt van ja, het is allemaal onzin, die zodiac, de zodiac noem je dat? Het voorspellen van jouw toekomst. Ik haal het niet helemaal weg, maar het is een mindere vorm van gebruik. Ja? Dus als je het echt effectief wil gebruiken, moet je omhoog gaan. Dan moet je naar de geestelijke wereld gaan. Want beneden is de wereld van effecten. Boven is de wereld van oorzaak. Oké? Dus we leven in de wereld van effecten. Dus als je dit wil gebruiken om effecten te manipuleren zou je zeggen, ja, dan kom je niet zo ver. Maar als je het gebruikt als het gemaakt is om te gebruiken, dan krijg jij heerschappij. Jij krijgt dan heerschappij. Dus hoe ik het gebruik. Wat ik doe, ik doe geen, wat ze noemen, black magic of lower magic, zoals ze noemen. Ik doe high magic. Ja? Dus, want dat is boven de rest. En dan ben je automatisch, moet iedereen meelopen. Automatisch. Er is geen andere, je hebt niet eens zo'n keuze in dat betreft. Als het volgens de natuurwet is. Hetzelfde als van, ik gebruik de orkaan zelf om de wereld een beetje in orde te zetten. Zo moet je het een beetje zien. Ja? Want daar gaan we naartoe. Als we moreel zijn, krijgen we heerschappij over de elementen. Maar de elementen geven zich niet over aan jou op het moment dat jij niet hun begrijpt. Jij moet eerst luisteren naar de natuur, zodat de natuur naar jou kan luisteren. Zo werkt het. Oké? Aries is dan de laatste. Dat is dan zeg maar de verzonden. Het is dan verzonden door God zelf, zeg maar.
Ja, op het moment het offeren van je tijd, aandacht of skills, leren. Je moet nieuwe dingen gaan leren. Verwerving van kennis. Dat is dan zeg maar wat Aries vertegenwoordigt. De Taurus is dan de heerschappij. Je moet dan gaan heersen samen met God, direct, als individu. Ja, wij allemaal. Daarom praten ze ook in de Bijbel over een koninkrijk van koningen en koninginnen. Het kan niet anders gebeuren. De regering moet weg. En als de regering weg is, dan krijg je koningen en koninginnen. Want dan krijg je soevereiniteit over je eigen leven. Of je eigen lichaam. Ja, niemand anders besluit wat je moet doen. Snap je? Dus dat is dat. Maar ik ga dat volgende week dieper erin. Komt allemaal goed. Dit is Gemini. Dit is eigenlijk de ik ben kwaliteiten. De 10 dingen die in Kabbalah voorkomen als kwaliteiten van God. Die ik net heb besproken. Ja, dit is Gemini. Dus het vertegenwoordigt de dualistische natuur van de mens. Dat we dieren zijn, maar we zijn ook goddelijk. De goddelijkheid en de dieren bij elkaar, dat noemen we een mens. Ja? Want je bent goddelijk, maar je bent ook een dier. Dus bij elkaar, samen, dat noemen we een mens. Ja? En dat betekent dat je dan zeg maar die balans in die tweeën moet hebben. Ja? Dus awesome stuff. Maar volgende week ga ik alles uitleggen, rustig. Maar tenminste heb je dan een beetje een idee waar we naartoe gaan. Ja? En de Cancer is gelijk aan de krab. De krab van de Egyptenaren. Ja? Ze kreeft. Ja? Het is bezit vasthouden. De kreeft heeft een grote arm. Dus zo zie je, ze gebruiken deze symbolen om de kwaliteiten die jij moet hebben te portretteren. Om je te laten zien, wat houdt het in? Ja? En die bericht moet je gaan begrijpen. Ja? Maar dit is een grote hand, dus je vastpakken van iets. Ja? Van je gif. Wat is jou gegeven? Gegeven is jou de waarheid. Gegeven is jou de creatie. Je moet het vasthouden. Niet kapot laten maken door Mongolen. Door mensen die beweren onze heersers te zijn. Dat is niet de bedoeling. Dan laat je de gif los. Dan ben je dit niet aan het doen. Ja? Dan ben je ook niet aan het transformeren. Want deze dier die transformeert zich. Ja? Die laat zijn buitenvelletje los en dan krijg je een nieuwe vel. Daar gaan we volgende week erover hebben. Maar het heeft te maken met transformatie. En je moet jezelf transformeren naar het licht toe. Ja? En de laatste is Leo. Leo is de leeuw. Ja? Heel veel mensen zie ik ook op YouTube of op verschillende of WhatsApp hebben ze een leeuw als een logo. Maar de vraag is, ben je echt een leeuw? Ben je echt moedig om goed van kwaad te onderscheiden? Als je dit symbool draagt, dan moet jij op de verschil kennen tussen het objectieve verschil kennen tussen goed en kwaad gedrag. Moet. Dan heb je geen keuze. Als je dit symbool draagt. Anders draag het niet, want dan ben je net zo immoreel als de rest van de wereld. Ja? Maar ik denk dat ik hierbij ga behouden, mensen. Ik ga dit volgende week bespreken. En niet vergeten, Lex Rex, de natuurwet is de koning. En de koning is de natuurwet. Ja? Volgende week gaan we verder hieraan. Misschien komt zelfs een deel 3 hiervan. Maar ik denk dat ik volgende week ook overga naar de werelden. Weet je, ik denk dat dat ook heel erg interessant is. Maar we gaan dit wel afronden volgende week. Zeker weten. We gaan nou ook een klein beetje over Zodiac hebben. Over het waarzeggerij ook. Ga ik ook een beetje daarover hebben. Zodat iedereen ook een klein beetje blij is. Hè? Dus tot de volgende week, mensen. En we zien elkaar weer fris en fruitig. Kromme ad, de waarheid zal zijn.